jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar ja, leuke filmpjes voor je. Want... ja, het is nou... Tomketiet. Ja. Romke is altijd bang voor vuurwerk. Maar dit keer jouwt het er niet om. Hoe kan dat, Romke? Hé, Romke. Romke! Nou ja. Tomke mansje altijd bleer. Tomke meiding krullend heer. Meiding hoensje sabretaal. Harkje gauw naar dit verhaal. Vuurwerk. Tomke en Romke gaan een feesthoed op. Want het is een feest in het park bij de Grutte Viever. Romke wil graag mee. Maar hij is zo bang voor de hudde knallen van het vuurwerk. Hoe moet dat nou? Ken je mij? Ik weet al wat. Kou, naar de badkamer. In de badkamer zat er een poeder met witte, zefte baltjes bij de wastafel hingen. Daar maakt Cornelia de snuitmesk in. Die wat ik correct ha. Hier een baltje in het eer. Zo. En hier een baltje in het oor eer. Zo. Dan kan ik de knallen net meer. Maar Tomke en Cornelia, echt niet meer. Romke helpt de watjes weer uit de eren en verstopt het ze onder zijn feesthoed. Verpist al, Romke. 5 keer voort. Jere. Was toch thuis blijven? Toen bist ze bang voor vuurwerk. Nee, hè. Ik ben heel dol bang ben van die knal. Het wordt al een beetje tjuster. In het park staan een hele riege creamkes met al je mooie en lekkere dingen. Tussen de bjem hing je wel 100 kleurde lampjes en overal rennen verklaaide meesken op hege stokken. En er is fleurige muziek. Oh, zo Cornelia! Een clown! Wat is die lang! Jou maar een hand, Tomke. De man op stokken boegt Jip varoer en jouwt Tomke een haan. Hey, dag Tomke. Een eindje verder doen ze het een prinsesse in een zilveren jurk. Een prins speelt op een fluit. Ik ben heel goed douchen, Tomke. Shimmer! Pas maar op, Romke. Aanstaan die poortjes in de knoop. Zullen we eerst nog wat lekkers kepen bij die creamke? Ja! Oh, maar ik kan al je koek, Cornelia. Maar je protte zoeker. Dat vind ik zo lekker. Ik hoor je wel in koek. Ik vind een stukje vast wel lekker. Even later staan ze voor de oliekoekcrème. Wat is dit heerlijk. Cornelia had een waljekoek voor Tomke besteld. En hier voor haarzelfs. Romke had een stukje wast. Wanneer komt het vuurwerk, Cornelia? Nog een kwartierke. Was toch soms naar huis, Romke? Nee, hè. Ik moet niet van het vuurwerk missen. Ik ken die knal naast lekker tonnetje. Op de pop, Cornelia. De waljekoek zit in mijn buik. Zullen we naar het vuurwerk? Ja, dat is goed. Dan kunnen we een mooi plakje ziekje. Bij de viever staan er banken. Het is er al aardig druk. Cornelia vindt een mooi plakje. Vooraan. En waar is het vuurwerk dan? Oh, hier 4 aan de orenkant van de viever, Romke. Dan is het net gevaarlijk. In de vjette rennen wat mannen heen en weer. Stekken die aan het vuurwerk om, Cornelia? Ja, dat denk ik wel. Ja, ik zeg al wat vuur. Het vuurwerk in het zaddelhoofd in. Oei, dan begint het echt te knallen. Zouden die witte baltjes echt helpen? In een gaat er een pilk de loft in. Heel zacht spat hij uit elkaar in de loft. Het liek het wel een grote bal met sterren. Romke truwt gouden watjes in de oren. Tomke en Cornelia hadden het in de gaten. Oh, het knalt nog net zo uit, Romke. Oh, er is er alweer een. En nog een. Oh, mooi. Is het net prachtig, Romke? Oh. Maar Romke jet niet.
De ene pielk naar de oren gaat de loft in. Ze knallen als prachtige bloemen uit elkaar. Ronke schudt hem de eigen uit. Het kind broer. Ik jag je knal. Die watsies helpen geweldig. Oh, het is haast dien. Zie maar. Ze steken nou het vuurwerk aan dat aan die pjellen vast zit. Oh, mooi. Nou, dat laatste vuurwerk, dat jouwt soms een hele hudde knal, Tomke. Een grutte zinne draait heel hut in het roem. De spatten kleurde bloemen uit. Tomke! Cornelia! Dat is mooi! En dan komt de laatste hudde knal. De bank trillet roer. De watten in de eren van Romke helpen net meer. Ze vleien een plop uit de eren. Romke schrikt verschrikkelijk. Hij springt doorheen. Oh, Romke, wat toch toch nou? Maar Romke jet het al niet meer. Hij is zo bang. Voort! Ik maak me die knallen mee! Hij doet de zaak de viever in. Hij giet kopje onder. Gelukkig kan Romke goed zwemmen. Cornelia pakt hem bij zijn nekvel en helpt hem gauw uit het water. Ze stoppen hem in de warme boekenbuik. Ik wil nooit meer bij het vuurwerk wezen. Ik net mijn watsies in de eren. Oh, Romke. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Ja. De politie. De politie. De politie. De politie. De politie. De politie. Politieman. Politievrouw. Haar jas en pet binnen blauw. Ze joggen om haar heen. Als je ik boven binnen. Nee. Ja. Pake vertelt een spannend verhaal over een jonkje dat heel vaak leugenet. Dan mat er over de leugen bregen. Pier en Marieke's jongezoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boten door. Binnen krijgt leek als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. De leugendreiger. Pier en Marieke hadden nog geen ien verteld van het wonderbaarlijke Joske van Pier. Dat mooi ik net. Maar als ze bij Marieke haar paken binnen, kan Marieke het haast net voor haar houden. Pake had ook altijd van die aparte verhaal. Hoi. Dus nou wil zij ook wel eens wat vertellen. Pake, wij gaan naar de Merkwest. Zo, naar de merk. Doe maar. En ga je nog wat belibben? Oh, nee, het bijzonders. Nou, dat was net sissen. Pake Pier had op de kop van Jutslijn en ik hoor het beter als al die grote man. Was net rader. Is dat 4 pier? Ach, Ja, ja. En in de shittente schitteren 1 keer in een roos. En ik kan ook heel goed voetballen. En dat moet ik alle je leeuwen? Echt wie, hè? Pier kan alles volle beter, omdat er een... Pake loopt het dorst. Een beetje opscheppen door alle jij wel een spier. Dat hindert niet.
Als het maar net oer de Leugenbregen hoekst. De Leugenbregen? Wat is dat, Paka? Nou, dat zal ik je hem vertellen. Het gaat oer een jongen die het ek om raak opscheppen koe. Ik kan het opschept. Nee, maar die jongen wel. Hij wist zo wat lieke oud als die Pier. Best een aardige jongen was, maar hij hier altijd van die sterke verhalen. Dat er zelfs de held in spelen. Hij hield altijd mooier en grutter belibben als een oor. Wie dat Paka zelfs net? Dat denk ik ook. Nee, je gaat mij nog nooit opscheppen, Jet. Oh, nou, Paka zie piratenverhaal dan? Daar hebben we het nog net over. Nee, dit gaat over een heel oorjonkje. Die jongen, die zit altijd op te snijden, tuzek. Zijn heid en mem wisten vanzelf wel dat er net volle weer van zijn verhaal. Maar ze dachten, hij is nog zo liets, het gaat vanzelf wel oer. Maar op het laatst kregen de heid er toch zijn nocht van. En die zende op een manier om het hem uit te leren. Op een keer roen ze te gerre te kuieren, de heid en de jongen. Toen kwam er weer zo'n sterk verhaal. De jongen zei... Hoit, juster hak een hoensjoen. Oh, echt weer, het wie ook griezelig. Hij wie was zo groot als het hinder van de boorman. Net Ian had ooit zo'n grote hoensjoen, ooit? Nee, zei hij. Zo'n grote hoen had dat nooit in een schoen. Het is onhuur. Ze kuierden nog een eindje. En toen zei de heid... Zullen wij dit eindrus omrennen? Hier bij de Veerdel en dan oer dat brechtje daar. Dan gaan we aan de andere kant langs weer om. Daar hebben we nooit west. Goed, zei de jongen. Maar dan zal ik die één ding vertellen. Wat oer dat brechtje gaat. En hij had krek voor een leugenen. Die zakken te terug. Hè? Oei. Ja, de jongen kreeg al een kleur. Maar hij zei niet. En ze roemen verder. Het brechtje kwam dichterbij. Het wie een skofke stil. Toen zei de jongen... Hoit, die hoen nou, hij wil ook al een beetje liter. Hij wie zo groot als een kool. Oh ja, je. Als een koolzeiste. Maar dan had het nog een kolossale hoen west. Sam had hij nog nooit zien. Nee? Alderogrieselijkst. Dus je nog wat oormaten. Tja, ze kuieren weer verder. Het brechtje kwam al dichterbij. Hij zei niet. Hij stapte maar terug met de handen op een reg. Toen begon de jongen weer. Hoitie, het wil ook een hoen zo groot als een keel. Nou, geweldig. Dat is toch net bang van die hoen geweest. En de heid roen terug. Oh. De jongen slofke erachteraan. Die begon te kniepen. Ja, hij begon heel iets stadiger te rennen. En dat brechtje kwam zo verschrikkelijk dichtbij. De heid weer er misschien nog een meter af. En de jongen misschien 5 meter. Doe koer het net langer uithouden. Hij raap in een... Hoitie, het wie net een hoen, zoals een keel, ja. Het wie maar een gewone hoen. Of, nou ja, zoals de boorman had. Zo, zo'n liet skefferke, zei de heid. Nou, die moest ik net uitpoetsen. Kom maar mij, dan gaan we te jaar over het brechtje. Ja. En zo kuieren ze verder. Haha, die is in les geleerd. Ja, die wel. Nou je hem nog. Oh, Pakel jood het misschien net, maar het wie echt weer wat ik verteld heb van Pier op een merk. Echt weer, Paken. Ik wil samen door het brechtje erin. Nou, ik net. Hoi! Ja. Stonken. Een, 2, 3. Stonken. Waar stonk je sa? Wat roek ik nou? Waar ligt je een skateje? Ik of nou?
Dat is toch vies? Het is vies. Ja. Hakelette skeetje. Hoe, wat is dat jakkes? Hoe, wat is dat ba? Dat wil ik net leien. Dat wil ik net leien. Dat wil ik net leien. Dat wil ik net ha. Hakelette skeetje. Hoe, wat is dat jakkes? Hoe, wat is dat ba? Dat wil ik net leien. Dat wil ik net leien. Dat wil ik net leien. Dat wil ik net ha. Nog een keer. Oeh, denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nog.